Stap op Jacobo. Jezus praat tot je. Lanta. Sta op Ibiba mo fe. en leef. Van Juan capítulo 20. Laten we naar Johannes, vers 20 gaan. Asina e disciple ng abay ng kas atrobe. Ma Maria estaba parapa fodi e tumba tayora. Y mientras que estaba tayora, ela bekwak din e tumba. Y ela mira dos ángel vestina blanco ta cinta una cabeza y una pia. Camina e curpa de Jesus a bordo poni. Inanga bise, mujer, pakiko botayora. Y ela contestanan, pa sobra nanga bai kumi Senhor, e minosa unda nanga pone. Ora que ela bisa esaki, ela drai wak e mira Jesus para enang. Ma enotaba ta sa, kutaba ta Jesus. Nós trabalhamos na Juan capítulo 21. We gaan naar Johannes 21. Depois de acos ng aki, Jesus a volve parecer na su discípulo ng nalaman de Tiberias. E de maneira aqui ela aparece na nang. Estava junto Simão Pedro, Tomás, quem era chamado Dídimo, Nataniel de Cana de Galileia, e João Bernardo de Zebedeu, e dois mais de seus discípulos. Simão Pedro abisa nang, mitabay pisca, nang abise, nós também tabay kubo, nang salibay dem boto, e a noite ei, na não acue nada. Ma ora dia a kumisa habri, Jesus estava para canto de lamang, ma e disciple lang, no tabata sa, kutabata Jesus. Miti pa je hecho, Ik ga het hebben over het por feit Jesus tatay nanang. dat toen Jezus daar was. Ang telebisabo Rensley, bakwe algo, En hij zei, Rensley, heb je iets gevangen? korda bong, makabibisabo woy. Ora la parece, en la bisanang, in kamande mi herida. Denk eraan, ik heb net gezegd, toen hij verscheen zei hij, zet je handen in mijn Que wonden. me Jesus, no dati outro corpo novo. Dus Jezus had geen nieuwe lichaam. En dati corpa, awela etapa ta cabelo preto, awela bira cabelo blond. Hij had geen zwart haar en nu ineens blond haar. Kung na no reconocer, Hoe kunnen ze hem niet erkennen? esse mi que herkennen? puntra bimes. Dat vraag ik mezelf af. Cosmisa. Eén ding weet ik. Hopi bi amita pouco nda reconocer. Vaak herken ik ook. Amiga ta sincero. Ik wil eerlijk zijn. Hopi bi ata papio kubo anto bonota mira kuteta papiando kubo. Soms praat hij met je, maar je weet niet dat hij. Hopi bi ata para degene is die bodilante staat. i Hij bonota staat voor je, reconocer maar ku je eta para herkent niet dat hij bodilante. voor je staat. Esse mi que bisabo e meinta. Dat wil ik je deze ochtend zeggen. Anto te sei so mi que bisabo En meinta dat is het eigenlijk. enige wat ik deze ochtend Hopi eigenlijk bi wil zeggen. Jesus ta para bodilante. Vaak staat Eta Jezus papio voor kubo. je. Hij praat tot je Anto bota que da kushina gewoon. en je blijft rustig koken. Que da se bo piscar, so da jabiarna toch? Je vis doen, Dat dat hier komen het vrijdag pisca. is de dag dat je vis dient te Sim, nós temos eten. cumprir com nossa tradição, Dus we moeten aan onze Mas tradities bango, houden. piscar corá, Rode vis, tu sorte piscar. alle soorten Pero vissen. Jesus está papiando para bom sames. Maar Jezus spreekt tot Wat ons, een maar bezig we weten pisca. het niet eens, want wij zijn bezig met de vis. Timbia, nós não daria balamanta pisca. Soms zijn we niet op het water Aqui aan dentro het tem um vissen. piscador. Hier zitten geen Então vissers, se boi pisca sem permite botar a boot também. want zonder een vissersvergunning krijg je ook nog eens een boete. Que men di minuto tem um piscador aqui dentro. Dus er zijn hier geen vissers. Pero tiene que cozinhar. Maar zijn er mensen die koken? Eh, tiki anda isso, man. Sorry. Weinig mensen hebben hun handen. A minha assim outra coisa. Sorry, laat me iets anders voorstellen. Não é que tem que cozinhar aparentemente. Niemand die kookt? Tiene que cozinhar bom. Zijn er mensen die goed kunnen koken? Tiene que cozinhar assim huevo. Zijn er mensen die een ei kunnen Sim, bakken? sim, tiene que botar huevo só não assim. Sommige mannen kunnen alleen Want dan maar is een het, ei gente allemaal bakken. gusta broma malo, sa? Sommige mannen kunnen echt heel slecht opscheppen. En dan bisabo no, met cozinhar, wat is dan Ze kiko? zeggen, ja, ik kan koken. En Zo dan vraag je, wat kan je sashi, koken? Huevo, Worst, herebe. een ei. Ni hasaba, so si nase tambe eta, nanta kime. Huevo, herebe, cosa não pode. Dat is het enige wat ze kunnen. Pero te konan ko nos ta hasi ei, Maar de dingen die we doen, te konan ko nos ta inka nos tempo zijn denje. de dingen waar wij onze tijd in Quizás zetten. abon tabe pisca, Misschien ga je niet vissen. tiene que tengo Facebook. Zijn er mensen hier met Tawo bom Facebook? kisa mo man. Die Pero wil je hand niet mi omhoog. saco botine paso mi Maar ik tamire. weet dat je het hebt, want Mi ik zie samire het. paso. Ik zie Wak, het soms. het kost die mas estranho ta. Kijk, het raarste is, Je zet iets op Facebook. Het is voor iedereen. Iedereen kan het zien, iedereen kan het pakken, iedereen kan er naar kijken. En het is gewoon, weet je wat www betekent? World Wide Web. Dus de mensen die helemaal in China zijn, kunnen zien wat jij aan het doen bent. En nu met die, hoe zeg je dat, hoe noemen ze dat ook alweer? Nee.
Nee. Eye pictures, selfies, selfie sticks en al die dingen. Dan kan iedereen op de hoogte blijven van wat je aan het doen bent. Dus we spenderen een heleboel tijd aan dat voor soort dingen. Is het aan ons lamang kami nos bij pisca? Dat is het water waar wij gaan vissen. Want we moeten de Bijbel ook een beetje in deze tijd zetten. Maar zo mi bisabu na bij pisca, después entierro, boto bisa, ik weet niet bij pisca, ambu. Als ik je nu zeg dat ze zijn gaan vissen na de begrafenis, zeg je, hoe kan iemand Pero dan gaan vissen? si mi bisabu, ja domingo, Maar als je zegt zondag, tin serviço de sonor, is er een dienst boto om que 11 desilanta uur. pa so aboti outra afspraak of Ga je boke niet opstaan, want boke je hebt andere labapanha, afspraken, of je boke wilt kleren cucina, wassen of koken. of boke tari op Facebook. Of je wilt op Facebook zijn. Er zijn mensen die de hele dag op Facebook zitten. Echt waar. Zie je, begrijp je wat ik bedoel? Is het een lamang? Dat is jouw rivier. Is het een caminho que vai pisca? Dat is de plaats waar jij bent gaan vissen. Is het een cosa importante, Pablo? Dat is hetgene wat belangrijk voor jou is. Jesus te parabo di lanti? Jezus staat voor je. Jesus te papiano kubo? Jezus praat met je. Pono sames. Je weet het niet eens. So wat er op Facebook te Je evangeliseren? bent bezig op Facebook aan het evangeliseren. Aan het evangeliseren, mind you. Tako malo mo tas hier op Facebook. Je bent niet Dat iets slechts versículo aan mo het te besta doen. buta pero mana Je lesa. bent een vers aan het zetten voor je broeders en zusters. Pero Jesus te parabo di lanti. Maar Jezus staat voor Anto je. Jesus te bisabu, En Jezus zegt, boyume stable. uw kind heeft u nodig. Bonda tende. Je luistert niet. Jesus te bisabu, boke same stable. Jezus zegt, uw man heeft u nodig. Bonda escuche. Je luistert niet. Jesus te bisabu, Jezus zegt, mi keting tempo kubo. ik wil tijd met jou besteden. Bono te escuche. Maar je luistert niet. Paso bota evangelizando mundo. Want je bent bezig aan het evangeliseren aan Ganando de mundo wereld. para Cristo. De wereld aan het winnen Perdiendo voor bo mes Christus. alma. Maar je eigen ziel gaat verloren. Is het de voluntad de Dios? Is dat de wil van God? Awe, di ba Pascu, di resurrección. Vandaag op Pasen Mi no que contabo con bom Dios tapabo. wil ik niet zeggen hoe goed God voor jou Mi is. que contabo con Dios te para bodilante en to bonota mire. Ik wil zeggen dat Jezus Christus voor je staat en je ziet hem niet eens. Estou buscando yencos, Je zoekt naar van pero alles, nos no que estima Dios. maar je wilt niet van God houden. Dios que gente não te estime. God wil mensen die van hem houden. Dios está buscando um pueblo que assim ele qual está correto dilante de. God wil een volk die het goede doet. Pueblo que entregar seu coração. Een volk die zijn hart aan hem overlevert. De Malaquias capítulo 1, In Malachias, vers 1, versículo 1. vers 11. Malaquias capítulo 1, versículo 1. Malachias 1, vers 11. Het is want van waar de zon opkomt tot waar hij ondergaat, zal mijn naam groot zijn onder de heidenvolken. In elke plaats zal aan mijn naam een reukoffer gebracht worden en een rein graanoffer. Voorzeker, mijn naam zal groot zijn onder de heidenvolken, zegt de Heere van de legermachten. Vers 12. Maar u ontheiligt hem, wanneer u zegt, de tafel van de Heere, die is onrein. En wat zij oplevert, haar voedsel, is verachtelijk. Kinosta hasi, nosta bisa, Wat doen en wij? mesa di Señor, Wij zeggen de tafel van da de Heer impuro, is e su onrein. fruta, su comida, En zijn vruchten zijn dat eten, despreciável. is niet te eten. Também você bisa, Ook zeggen jullie, verder zegt u, zie, wat een vermoeienis. Wat kijk ons te bisa? Trobe nos wat een tigubing, vermoeidheid. misa. Alweer moeten we komen naar de kerk, Als dat misa wat erbij. want naar de kerk ga je. Want er bin iglesia. Je komt niet naar een So orbo bin iglesia, dienst. Want wanneer je naar een bo dienst mentalidad ta otro. komt, is je mentaliteit Als je naar de anders. kerk komt, dan heb je een ander soort mentaliteit. Je komt om God een dienst te geven. Je komt om hem een dienst te geven. Je komt om iets voor hem te doen, om iets te betekenen. Je komt niet alleen maar om te zitten. Je komt om te dienen. Dat is het verschil. Es un cansancio. Ayer, 2 horas, tengo 5 horas más o menos, algún hombre bien aquí ding, Gisteren tot 5 uur zijn er een paar mannen gekomen. limpia, Hebben ze derecha dingen stoel lang, schoongemaakt. verf Stoelen aquí, netjes gezet, limpia geverfd. hierba voor. Buiten schoongemaakt.
Pasobra ng stime kas di Omdat ze van Dios. het huis van God houden. Paso nang kepa ora aboyega. Want ze willen wanneer jij komt, Podrinta de un lugar dat limpinechi. je in een schone plek terechtkomt. Podrinta de un lugar Mooi. caminho bota mira hende ta stimabo. Een plek waar je ziet dat mensen van je Hende houden. preparapabo. Mensen hebben voor jou voorbereid. Maginaw boyega ta wonos ta bayran ka stool, saka Stel je stool. voor, je komt aan en nu pas gaan we alles Pega muziek. klaarzetten. Ching ching kling kling klaarzetten, kling. Hey, test 1 2 8. Check 1 2. Hallelujah. No, anta baia sina romanang. Zo gaat dat niet, broeders en zusters. E cas de Dios. Het huis van Nós temos que God, tratar com respeito. die moeten we met respect behandelen. Nós temos que chegar no We tempo. moeten op tijd komen. Nós temos que dar a Deus a melhor We moeten God het alabança. allerbeste geven. A melhor aanbidding. adoração. Allerbeste aanbidding. Ora, nós temos que ir nos mãos, nós temos que ir ser bom. Wanneer we ons hand verheffen, moet dat goed worden gedaan. Senhor, me estimado, God, we houden van u. ik hou van jou, Heer. Hef je handen op. Heer, dank je wel, Heer. Wat een vermoeienis. Wat een vermoeienis. Gooi kans handen, toch? Waarom moeten we onze handen opheffen? Kunnen we niet gewoon zitten? Waarom moeten we zo luid schreeuwen? Kunnen we niet fluisteren? Kunnen we eigenlijk... Waarom komen we? Ja, dus weet je toen waarom dan? Na al die waaroms die Uiteindelijk moet ik zeggen, komt waarom tot moet de ik hier conclusie, komen? Waarom moet ik hier komen? Waarom moet ik hier zijn? Waarom zou ik hier zijn? En toen wordt het desvia completamente. En je raakt helemaal de weg kwijt. Ela bisa que in su palabra. Hij zegt hier in zijn woord. Você está tres cara com desprecio. Jullie Esse Senhor de trekken exército gezicht. na bisa. Verder zegt u, zie wat een vermoeienis. Maar u zou het kunnen wegblazen, zegt de Heer van de legermachten. U brengt wat geroofd, kreupel en ziek is. Als u dat graanoffer brengt, zou ik dat uit uw hand aanvaarden, zegt de Heer. Dan heb je een trabo zien. Laat me het je zo vragen. Bota trese seinang pa envelope ng blauw ko lila ko oran ng trese nang pa bota trese mankarong mitar. Bo po trese mitar pa nang pero nanta kita turfe bo ore. Wanneer je het zo brengt met die enveloppen, dan nemen ze weer alles van je af. No trese kos mankarong pa Dios. Neem geen halve dingen mee voor de No Heer. dune mitar. Awi me inte mi kebo bo korda. Ik wil dat je even, ik wil je tot herinnering brengen dat hij alles voor jou gegeven heeft. Turkosela do nabo. Hij heeft alles gegeven. Hora tá muito hopi para nos vir junto em casa de Het Deus. is 1 uur te veel gevraagd om samen te Dos komen horas voor tá God. muito hopi para nos vir em casa 2 de uur Deus. te veel gevraagd om samen voor God te komen. 3 horas tá muito hopi para nos vir em 3 casa de uur te Deus. veel gevraagd Pa é Deus que aduna nos. voor de God die ons Turcos. alles heeft gegeven. Sorry, Romana. Sorry broeders en Mas zusters. bisau minuto meu predicador. Ik heb gezegd, ik ben niet de beste Mas por isso um bom predicador, awe me interela sibo contento. Want waarschijnlijk een goede Lala prediker bisabo als je com vandaag grande blij bo van Deus bent. está. Je had gezegd hoe groot Pa jouw nos God queda bula is. baila vai Zodat we inferno. konden blijven springen Cantando en que naar de hel grande kunnen Deus gaan. está no inferno. Zingend hoe groot God is in de hel. Ama bim pa milantabo fez En sonho. gekomen om je wakker te schudden. Pa mi bisabo que ela entrega a subida pabo. Te zeggen dat hij zijn leven voor jou heeft gegeven. Dan tem abo ta twijfel ko Terwijl bota jij bija domingo twijfelt si of of no. jij zondag komt of niet. Dan tem abo ta twijfel ko baka bij evangelisatie Terwijl of jij no. twijfelt of je gaat evangeliseren Dan tem of abo ta niet. twijfel ko baka bij bijbelstudie si of Terwijl je no. twijfelt of je naar bijbelstudie Terwijl je komt of niet. twijfelt of je naar de gebedsdienst komt, want ja, Terwijl dat je is wel een beetje te veel. Ik bedoel, we komen maandag, we komen dinsdag, we komen woensdag is een dag voor mij. Jezus had niks voor hem over. Hij gaf het alles. Hij gaf alles voor jou. Zou het te veel zijn? Zou het te veel gevraagd zijn? Om naar zijn huis te komen? Huh? 3 services casa que tem. 3 diensten heeft deze huis. Woensdag 7:30 gebedsdienst. Vrijdag 8 uur bijbelstudie. Zondag 11 uur. Daarnaast hebben we zaterdag komen om schoon te maken. Maar we komen ook om te bidden. Voor de dienst van zondag. Dat is het. Dat is het. Het is niet veel. Het is niet veel, broeder. Zeg tegen die persoon naast jou, het is niet veel. Het is niet veel. Miuta de een korfbal.
Mijn zoon zit op korfbal. Hij gaat dinsdag, hij gaat donderdag en hij moet zaterdag gaan. 3 dagen per week. En toen moet je comprenderen, nou, dat bij train para campeonato internacional, dan gewoon een leuke Ze kota. gaan niet iets internationaals 3 doen. dias. Het is gewoon iets gezelligs. Guarda, die hebben 3 serio. keer. Moet je nagaan als het 3 serieus is. dias. 3 dagen. En toen nós como cristiano tá llora para a iglesia. En wij als christenen huilen om naar de kerk te komen. Nós tá llora para servir Deus. We huilen om God te dienen. Jesus na cruz. Jezus Christus aan het kruis. Ela entrega sua vida pabo. Hij heeft zijn leven voor jou Ita bol gegeven. baby sabo. En ik zeg je nu Ela muri alweer, pabo. hij is gestorven Ela voor jou. muri pabo. Hij is gestorven Pa abo voor po jou. biba rumanang. Zodat jij kan Lanta. leven. Sta Sali op. febo flojera. Sali febo Wees niet confortabilidad. zo lui. Kom Jesus uit ta de papia stabiliteit. kubo. Jezus praat tot je. Lanta. Sta op E biba bo fe. en leef. Biba lo qual bota kere dinje. Leef waar je in gelooft. Lesa bo Bijbel. Lees je Bijbel. Hasi oração. Doe gebed. Stima outro. Hou van elkaar. Stima Deus riba turcos. Hou van God boven alles. Trata gente bom. As te Wees stan goed como no voor de mensen om gusta. je heen. Zelfs de mensen die je niet aardig So vindt. minsan mes como shibo como no gusta nang. Want ik weet niet eens hoe het komt dat je ze niet aardig vindt of niet Ta mag. nang po no gustabo. Zij mogen jou niet. Pero abo no po bisa abo no gusta Maar jij hindi. kan niet zeggen dat jij hen niet mag. Paso ora bon ta gusta Cristo la muri pa botoch. Want toen jij niet van Christus hield, is hij toch voor jou Que me momento de gestorven. coração de Dus Cristo. jij moet het hart van Christus Bom hebben. se perdonar. Je moet vergeven. Mas nem Cristo perdonar. Net als dat Jezus Me vergeven gusta heeft. coisa que você. Ik hou hiervan, weet Tiende no je. te compreender con antigo Sommige perdonar. mensen begrijpen niet waarom ze moeten vergeven. Anto bitu bisa lang simple, En maneira ik zeg ze sucesso. heel simpel, zoals Jezus dat heeft Anto kiko gedaan. nanda bisa mi sempre. En wat zeggen ze dan altijd? Nanda bisa turbia. Pero como te se lubida ko kela simi. Maar hoe kan ik vergeten wat hij mij heeft aangedaan? Com Cristo te lubida ko kubos nan turco ame Hoe den kan tambe Christus sie. vergeten wat wij allemaal hebben gedaan? Com Cristo ta se lubida, tur Hoe e kan kono ko aba Christus sie. vergeten dat alles wat jij hem hebt Com aangedaan? eta se lubida tur e sinvergüenza nan ko aba sie. Hoe kan hij vergeten hoe egoïstisch je Was bent dat kwijt, geweest Lubide? tegenover hem? Den Weet je waar hij Salmo dat segunda vergeet? 3. In Psalm volgens mij 103. Ela bisa mesleu ko pariba ta fe pabou. Hij zegt net Assim zoveel na als mita. beneden als boven is, zo ver. Zo ver als het oosten is van het westen, zo ver doet de Heer onze zonde van ons. Amen. Dus mijn vraag is nu aan jullie. Hoe moeten wij het doen tegenover iemand anders? Hoe moeten wij het doen? Konostigo lubida, konostigo perdona. Awon yun nga contestano. Nu wil niemand antwoorden, Pasobo no kilaga los. want je wilt niet loslaten. Sí, pero mi ta gente, mi lubida. Maar ik ben een mens, ik kan niet vergeten. Sí, pero Maar mi ta perdonesi, pero mi ta pasa ban DJ vergeven, maar ik mas. ga niet meer langs hem. Net ora bobi se koi, ta net Net e Dios wanneer ta dat mandari zegt, mo boca minda tur Net dia. hem Te vraagt, dia is você a voor perdone elke di dag op de verdade. avond dat je leert hem te vergeven. Sim, Ja. sim. Ja, Ainda ja. com bom gosto, hein? Degene die jij niet leuk vindt. Deus ta poste, bota baby bulanda, Deus ta poste na Holanda, posten. pabo. Je komt naar Nederland, God post Dat hem naar gispa Nederland achter je abosinha aan, perdona. Zodat jij leert vergeven. Chispa bocinha, lubida. Zodat jij leert vergeten. Kuchians que ta bimbiba, dembocaia. Er is de kans dat hij in jouw straat komt wonen. Aleluia. Pastor, maar Deus ta treze coisas, né, no? Want God brengt die dingen. Pa abo wordo formar. Zodat jij gevormd kan Pa abo worden. wordo cambiar. Zodat jij veranderd kan worden. Pa algo so de dem bo Zodat coração. iets in jouw hart gebeurt. Você sei Deus te bezig. Bisa Deus te Daarom is bezig God com me. bezig. Zeg, God is bezig Bisa na met bani mij. God is met mij bezig, hoor. Het is niet met jou. Het gaat vanochtend over mij. Het is ik. Het is met mij. Het is met mij. God is met mij bezig. Geef hem een kans. Zie. Deus apareceu bodilante. Tobo não sabe se quem é tá. God verscheen voor je en je weet niet eens wie hij was. Wie Ito sige hij is. bisa kinanang. Hij zegt verder hier. Versículo 4. Maldicionar seja el ladrão Vers que tem 14. chubato de tau de bestia chiquito e da primitia aqui, mas a sacrificar bestia com defeito na Senhor, para sobra amito gran rei, Senhor de exército na bisa, e en nacionan tem temor de mi nome. Ora Deus manifestar su mes na nós.
wanneer God zich manifesteert aan ons. Kiko nos tinkwasi. Wat moeten wij dan doen? Maar bisa woi ku Dios se presenta Ik heb net gezegd, God verscheen. en je wist niet wie het was. Laten we even naar Handelingen hoofdstuk 9 gaan. Om te sluiten. Om af te sluiten. Handelingen hoofdstuk 9. Aqui não Jesus apareceu a trove. Hier verscheen God weer. Ela volve aparecer. Hij verscheen weer. Você acorda em 1 Coríntios 5 nossa lesa? Weet je nog in 1 Corinthians 15 laatste Ela wij. aparecer na Paulo, é ni mais menos. Dat hij verscheen aan Paulus, degene die het minst was. Último, ela aparecer na Paulo, Saulo. Als allerlaatste aan. E me lesa, versículo 3 até 6. E a sucede que, seguindo su caminho, ela chega cerca de Damasco. De repente, luz de cielo a resplandecer tudo onde je. E ela cai a boa na suela e tende voz dizer: Saulo, Saulo, para que você persegui-me? E ela bisa: Quem você, Senhor? E ela bisa: A mim está Jesus. Quem de você perseguir? Está duro para buscar contra e punta não dijeron. E temblando e todos pantar contra: Senhor, que eu quero para me hasi? E Senhor disse: Lanta e Biden está. E ilo woord bisanabo Kiko bomeste hasi. Aqui narang Saulo ating encuentro com Hier Cristo had Jesus. Saulus een ontmoeting met Jezus Christus. Promekos que la puntra, Het eerste wat hij vroeg, wie bent u Heer? Is dit een diferença grande de outro encontro nang? dat is een groot verschil met de andere ontmoetingen. Ora Maria que discípulo nang turene mira Jesus. Toen Maria en de discipelen allemaal Jezus zagen, Hasta ti nanta bata kan riba caminho de Emmaus na topa Jesus. Jesus estava piando com nang. sommigen kwamen Jezus onderweg tegen, God sprak tot ze. Dan dado momento na ya saco te Jesus. En plotseling wisten ze Op dat een het gegeven Jezus moment kwamen ze achter dat, het is Jezus. Maar, en toen was hij weg. Maar hier, Saulus, gebeurt het anders. Hij ziet een licht, hij hoort een stem en hij zegt: King Bota, Mesora, wie ben jij? Então, essa é a pergunta importante. En dat is de belangrijke vraag. E outro não viram a pergunta: wie ben De je? anderen vroegen niet. Vooral de twee op de weg naar Emmaus. Ze spraken met hem en ze vroegen hem niet eens: wie ben je? Toen ze erachter komen was het al laat, hij was weg. Dus, Dus deze man deed iets goeds. quem botar Senhor? Wie bent u, Heer? Ante ela bisa amita Jesus. En hij zei, ik ben Jezus. Depois, ela começa a escutar. Daarna luisterde hij. Ela larga Jesus papia com ele. Hij liet Jezus tot hem Dus, é de spreken. duas coisas que eu tenho que fazer. Het tweede wat je moet doen is luisteren. Als je erachter bent gekomen dat het Jezus is, moet je stil zijn en luisteren. Want als het Jezus is, heeft Hij een boodschap voor jou. Maar als je bezig bent, kan je niet luisteren. Als je bezig bent, kan je niet luisteren. Dus je moet stil zijn. 1, wie bent u, Heer? 2, alleen zag u dat Jezus was Toen hij hij erachter stil kwam dat het Jezus was, en hij ging luisteren. En de Heer die zei wat hij moest doen. En de volgende stap is, hij moest gehoorzamen. Hij moest luisteren en daarna doen wat Jezus gezegd had. En nu niet met je eigen kleur, met je eigen patroontje, met je eigen systeem. Nee. Met de manier van God. Perdonar no bom meu sistema, é sistema de Deus. Estima no bom meu sistema, é sistema de hou Deus. van op de manier dat God dat wil. Niet zoals jij Kana dat wilt. kuborumang no bom meu sistema, Wandel é met je sistema broeders, de zusters, niet zoals Deus. jij dat wilt, maar zoals God dat wil.